Janneke Spoelstra. Fantastic plastic. De kracht van plastic leerde ik al jong kennen. Zo wie ik een keer met mem bij Paak en Beppe de thee drinken. En Beppe joeg eens een koekje bij de thee. Het wie gezellig zo mooi was. Want Paken het plastic boekje, het plastic bakje dat de koekjes uitkwamen. En dat leeg op de tafel stier. Bij een waar frommel je woe. Zijn oude vrottershand kregen het bakje wel wat in was. Maar ze gauw ze loslieten, sprong het, maar heel goed wat valske teren. Waarin de oorspronkelijke vorm op het plussen tafelskleed waarom. Paken zegt er misprijzend nee. En bezocht het op een ei. Wij griepen de ronfelige hand naar het glinsterende bakje. Hij kniep en kniep. De reetblauwe ieren op een hand zetten ervan op. Beppe en Mem en ik houden de zieken in. Want op het laatst dus Mem zei, nou dat slag het echt niet, ja? Hoe Paken doen hij haar zeg. En hoe wilt het nog maar om en de bijnjochentjes zantig wien. En Paken goed maar zijn sklant achter koe. Het leider als ik er nou aan waarom denk. Alle jaar al in besletten. Us wrakselen met plastic soep, sap in de oceanen. Het werkstuk van Bojan Slat. MSC Zoe haar containers in uw zeeën. De vesten op www.rix.frl. En zelfs deze thema-editie van Iepen Up. Zat Obe Postma al zei, alles is in alles. Maar dus mem hier gelijk. Loslitten wie het bakje, nog hield het een bakje. En het geniesde us van de tafel onverwoestbaar aan. Ik ben fantastisch plastic, raap het. En het stikken te krijgen.